Single by Night het eigenlijk wel trekt. Hoe zeg dat, Pieter en Pijker? Ja, ja, medium. Medium, ja, ja, Pieter, medium, ja. En jij, Pijker? Nee, ja, het, ja. Ja? Nee, oké. Okay, ja, okay. We hebben disco-liefhebbers onder ons, maar... Oké, ik hoor net dat de disco-plaat van Jungle by Night nog heel, heel, heel ver weg zal zijn. Nou, we hebben wel fans van disco in onze band, maar dat zijn we net toevallig wij niet. Oké. Is dit voor alles wat iedereen heeft... Wie zijn dat wel dan? Nou, Tienson, die kan er wel van genieten. Ja? En Gino geloof ik ook. En Peter helemaal. Okay. Dat is de ergste. Ja. Die steekt nu al iets van een vinger op. Oh, het is zijn wijsvinger, gelukkig. Hey, in de studio Jungle by Night. Jongens, hoe is jullie Japans? Heel slecht. Nog niet heel goed, nee. Dat wordt oefenen dan, hè? Ja. Ja. Want het is echt een bizar verhaal. Jullie album wordt in Japan uitgebracht via KSR. Jullie spelen op 26 juli op het allergrootste rockfestival van Azië. Fuji Rock. Met Arcade Fire, met Franz Ferdinand, met Kanye West, met Outkast, met Damon Albarn, met Lord, met London Grammar. Ik kan wel even doorgaan. Ja, het is echt sick. Hoe de hel is dat gebeurd, joh? Ja, dat is een heel goed verhaal. Maar ik denk dat er eigenlijk heel veel dingen bij elkaar zijn gekomen. En ons vorige albums zijn ook uitgeweest in Japan, maar gewoon vrij klein. En nu voor dit album wilde het iets groter, dat het echt daaruit zou komen. Want er was wel interesse. En... de directeur van dat festival, persoonlijk, die heeft onze muziek gehoord. En was toen zo enthousiast. En die hebben toen, heeft onze manager op ADE gesproken. En toen was hij zo enthousiast daardoor ook geraakt. En door alles wat hij gezien heeft van filmpjes en zo en de muziek. Dat hij besloot ons over te brengen. Briljant! Ja, zo kun je maar zien waar een Showcase Festival toe kan leiden dan ook, hè? Ja, we speelden daar niet eens. Maar dat was gewoon omdat al die figuren er zijn. Ja. Te gek zeg. En het is niet alles, want jullie hebben nog wel veel meer buitenlandplannen in het verschiet. Internationale tour en een albumpresentatie op 29 april ook in Parijs. Yes. Hoe zit dat dan? Gaan jullie in het buitenland eigenlijk gewoon veel harder dan hier in Nederland, of niet? We gaan ook hard, natuurlijk. Nou ja, we hebben afgelopen jaren ook af en toe in het buitenland gespeeld. En nu met het nieuwe album The Hunt, wat op 2 mei dus gereleased wordt in Club Trouw in Amsterdam, gaan we ook internationaal releasen. En 29 april. In Parijs. En 26 april in Brussel. Precies. En ja, zo gaan we eigenlijk, dat is echt gek, vooral in België en Frankrijk kunnen we nu heel veel spelen. Dat is heel erg leuk. Nou, laten we eens over de muziek gaan hebben. Want The Hunt zometeen dus officieel te krijgen vanaf 12 uur. Nu al op luisterpaal.nl. Ik vind het wat donkerder. Ja. Klopt dat? Ja, het is minder disco, hè? Minder disco. Maar dat is absoluut niet beledigend bedoeld of zo. Want het is tegelijkertijd ook echt dansbaarder. Mm-hmm. Alsof jullie met z'n allen naar een stuk of 35 technofestivals zijn gegaan. En daarna te jullie muziek hebben gebracht. Oh, wow. Nou ja, er is heel veel duistere muziek natuurlijk. Mm-hmm. Dus wij zijn ook door techno misschien. Maar ook door bijvoorbeeld Turkse muziek. We hebben ook in Turkije gespeeld de afgelopen jaren. Oké. Okay. Wat echt te gek was. En daar komt ook heel veel muziek en groove muziek uit en funk vandaan. En die is veel anders en duisterder in ons opzicht dan de muziek die wij hier kennen als funk en groove en de dingen. God, daar weet ik echt helemaal niks van. Vertel eens wat over die Turkse muziek. Ja, daar kan je een heel college over geven. Er zou eigenlijk misschien wel een keertje een hele aflevering over kunnen maken. Ja, dat zou vet zijn. Heel veel psychedelica. En dus een soort van funk met psychedelica gecombineerd. Heb je een artiest? Dan ga ik die ondertussen even opsnorren. Om zeg maar erbij te illustreren terwijl je erover vertelt. Ja, Selda. S-E-L-D-A. S-E-L-D-A. Ga het even ondertussen opzoeken. Ja, en dan? Vertel verder. Nou ja, we zijn al heel geïnspireerd door inderdaad Afrikaanse muziek in het begin. Maar inmiddels hebben we zoveel meer muziek gehoord. En zijn we zoveel aan het ontdekken. Vanuit Turkse funk tot Indonesische funk. Tot cumbia uit Zuid-Amerika. Tot weet ik het waar. Dus de wereld is eigenlijk... zo groot en zoveel muziek die we eigenlijk allemaal nog niet kennen. Dat vinden we allemaal heel interessant. Dus voor het nieuwe album hebben we ook... Precies. Juist. Dat is te gek. Dat is grappig. Ik hoor het inderdaad een beetje terug. Waar is de zangeres? Komt die ook zo binnen? Nee, die hebben we nog niet. Nee, maar die hoort dus inderdaad... Het is een beetje, misschien een beetje Black Sabbath-achtig of een beetje rock voor ons. Maar het is daar gewoon echt soort van funk groove dingen meer. Hoe groot is die scene daar? Die Turk scene? Ja? Ik weet niet hoe het nu is, maar vroeger was er best wel een groot scene in de jaren 70. We hebben ook een keertje, toen we daar speelden, hebben we zo'n bekende track van hun gespeeld. Ja. Ja? Dat is een cover en daar ging echt iedereen... Helemaal los, ja. Ja. Oh, dat dus konden ze niet geloven. Ja. Oh, ja, oké dan. Ze herkenden hem ook nog, dus dat... Oh, wat leuk zeg jongens. Ik ben er helemaal enthousiast van. Dus maar voor het nieuwe album zijn we dus heel geïnspireerd door al dat soort invloeden. Zeg maar. Dus in die zin wordt het wat duisterder geworden. Maar ik denk ook dat het inderdaad
ja, misschien wel wat breder is qua interesses. En ook qua, als je ernaar luistert, dat je meerdere dingen hoort. En misschien meerdere mensen ook geïnteresseerd raken daarin. Dus daar is wel iets, iemand die Jungle by Night vaagjes kent, die denkt, oh, dat is Fela Kuti-achtig, uh-huh. Helemaal even heel erg, die moet nu gewaarschuwd zijn. Ja. Het album nu gaat echt alle kanten op en heeft vast ook te maken met natuurlijk dat Gaslam Killah, een van de meest gestoorde DJ's producers ter wereld, jullie heeft mogen produceren, oftewel de knoppen in de studio heeft bediend, hoe alles klonk en ideeën heeft aangebracht en zo. Ja, die paar dagen hebben ons helemaal in de war gebracht, inderdaad. Hoe dan? Nou, we hebben 3 dagen of zo met hem gezeten. Ja, precies, in de Red Bull Studios in Amsterdam. En ook een single met hem uitgebracht op vinyl. Een van die tracks is ook van Zelda. Mm-hmm. Een cover van hem die we hebben bewerkt. En gewoon zijn energie en wat er allemaal uitvloekt uit zijn mond, dat heeft ons goed geïnspireerd. Ja, dat is heel apart om dat mee te maken. Echt leuk. Leuk joh, dus jullie hebben nu inmiddels een hele platenkast vol met obscure Turkse muziek en... Van alles, ja. En heb je dan ook de Gaslam Killah ook nog wat kunnen tippen? Of kennen die alles al? Nou, ik ken nog niet alles natuurlijk. Ik weet niet, ik kan u niet iets zeggen, maar we hebben wel over en weer van alles uitgewisseld. Dus ja, dat was heel leuk. Wat gaan jullie nu spelen? We gaan nu ook al een beetje een zeer psychedelisch nummer. Waar je ook denk ik de Turkse in kan terughoren. Het heet Desdemona. Oké, als jullie vast naar hiernaast gaan, ja. Dan kan ik even zeggen, sowieso, we hadden het net over DJ en producers. Nou, opgelet, Dans met Delsing heeft de remixwedstrijd voor de Jungle by Night track Attila, die ze net hebben gespeeld. Check 3voor12.vpro.nl als je daar meer informatie over wil. En als je zit te luisteren en je denkt, nou, ik wil wel eens even wat vinden van die Turkse invloeden die ik ga horen in Desdemonia, sms aan 3333 of kom even langs in de mobiele app van 3FM, want daar kun je een gratis bericht achterlaten. Vind je dit leuk? Of niet? Laat me het even weten. Desdemonia, zijn jullie allemaal klaar, jongens? Oh, al lang, zie ik al. Hier is Jungle by Night, live.